Er is veel te doen over waterstof tegenwoordig. Er wordt volop geëxperimenteerd met deze nieuwe energiedrager. In Zuid-Holland staat een nieuwbouwwoning die haar eigen waterstof produceert en opslaat. 30 PV-panelen wekken de stroom op waarmee een thuisbatterij wordt gevoed. Het overschot van deze zonnestroom wordt via elektrolyse omgezet in waterstof en in de tuin onder hoge druk opgeslagen. Is die PV-dagopbrengst nu te karig? Dan wordt die waterstof via een installatie met een brandstofcel en een katalytische brander weer omgezet in bruikbare stroom voor verwarming en tapwater. De komende jaren gaat men kijken hoe die woning en installatie functioneert. Het vervolg zit ook al in de pijplijn. Binnen 5 jaar moet er een wijk van 250 woningen op groene waterstof van energie worden voorzien. En meer technische details over dit project leest u in ons vakblad.